Jullie hebben haar al gezien in de livestream. Maar daar is ze. Yay. Romy is er. Zij is van het kanaal Romy Uithoorn, maar dat weten jullie vast wel. Ik ga natuurlijk een linkje maken. En helemaal aan het eind doe ik ook dat je daar kan abonneren op haar kanaal. Tess is er ook. Hallo. Samen met het bellekind. En Romy, durf je te springen? We gaan het zien. Ik zeg nu van wel. Maar ja, nee, komt goed. We gaan eerst even lunchen. Ja. Want in deze vlogmastijd hebben we het allemaal heel druk. Dus is het ook goed om af en toe even een stapje terug te nemen. Ja, we zijn terug uit de kantine. En nu kun je rijden. Ja. Tenminste, ik neem aan dat eerst zadel erop. Of ga je zonder zadel? Nee. Mag hoor. Nee. Ik weet niet hoe Vroon erop reageert. Nooit gedaan, maar... Oh, echt? Ik heb nooit zonder zadel gesprongen. Nee, oké. Okay. Wel zonder zadel gereden, dat interesseert er niks. Maar zonder zadel springen, dat... Daar kan ik andere YouTubers over. Ja. Ja. Goed idee. Dus nu even poetsen en zadelen. Ja. Het staat toch gelijk aan elkaar? Als je me lief hebt, geef je me toch heel veel eten. Het poetsteam is klaar. Yes. Het gaat beginnen. Let's go. Iets heel verontrustends gehoord. Oh? Ja. Ze heeft oude laarzen. En ze heeft mooie laarzen. Ja. Ja, maar kijk, die mooie laarzen, die zitten eigenlijk helemaal niet lekker. En als ik dan gewoon lekker wil rijden, dan moet ik gewoon echt deze aan. Dit zijn al, denk ik, 6 jaar mijn beste vrienden. Oké. Okay, maar ze zijn wel echt aan alle kanten gepot. Die zitten in een touwtje aan, omdat dat ding is afgebroken. Tijd voor een paar nieuwe beste vrienden dan. Ja, maar ik durf ze niet weg te doen. Ik wil ze niet dumpen. De vrouw is helemaal klaar. Bijna. Romy is bijna klaar. Ja, bijna. Dus Ja, ik wil het echt genoeg. Ja, maar ik heb het dit in. Krijg je met YouTubers, die kunnen gewoon zelf een GoPro opdoen in plaats van dat je daar aan staat te hannassen. Ik doe altijd gewoon mijn cap af en dan de GoPro erop en dan pas mijn cap op. Ja, dat was echt de bedoeling, maar ja, ik had mijn cap op. Mislukt. Ik denk, weet je, ik doe het zo, maar het is gelukt. Tenminste, ons heeft Tess gewoon het hoofdstel ingedaan. Ik wil Tess echt als een groom gewoon. Die weet gewoon hoe alles moet en... Ik moet zeggen dat ze een hele fijne groom is op wedstrijd. Alleen het is wat minder fijn als je allebei een wedstrijd hebt. Dan is het lastig. Dan proberen we wel elkaar te groomen, maar dan, dan spelen de zenuwen te veel mee en dan is het lastig. Ja. Ik zeg, het moet lukken zo toch? Deze hoogte? Deze hoogte lukt wel? Volgens mij staat hij daar op 1,10 meter of zo. Nee, ik denk ze maar... Nee, ja, als je bij die rooie de bovenste weghaalt, dat moet wel lukken. Ja. Of bij die de bovenste weg, bij die. Ik wilde eerst zeggen deze 8, maar ik vind dat kruisje dan toch wel best hoog om meteen mee te beginnen. Nee, om los te springen sowieso te hoog. Ja, dus we gaan sowieso alles naar beneden halen. Yes! Yes! Ze hebben zich uitgekleed. Het werd wat warm. Dus kunnen ze nu verder. Romy ontplofte bijna. En Verona houdt sowieso nooit van dekens.
En hoe rijdt ze? Ja, wel lekker. Ja. Dus heeft je erg zin in? Ja. Dat, ze is ik heb helemaal tranen van. Ja. Ze is helemaal emotioneel. Nou, het moment is daar. Rome is er klaar voor. Ze gaan galopperen. Nou, rustig aan is over het eerste kruisje heen. Ja, Vroni heeft er altijd zin in. Dus die gaat altijd... trekt wel aan op het hout, zoals dat dan zo mooi heet. Ze zit nog. Stap 1. Je leeft nog? Hoe is het? Nee, ja, ze kan echt gewoon goed springen. Ik bedoel, daar is gewoon geen twijfel over mogelijk. Alleen ik niet. Dus ja, dat is een beetje... Ik herken het gevoel heel erg. Nee, wat ik bij Patrice... Sjaan is een beetje hetzelfde zoals zij. Dat is echt zo. Heel veel dingen lijken niet op elkaar. Want als ik met Sjaan een parcours had, dan dacht ze ook van, weet je, ga jij nou maar gewoon lekker zitten. Ik doe het wel. En ik zie je weer bij de finish, als ik eerst ben geworden. Dat dacht Sjaan altijd een beetje. Alleen, daar heb ik nu natuurlijk al echt al een tijd niet meer echt mee gesprongen. Of in ieder geval niet zo. Op deze manier wel een keertje een hindernis. Maar. En Patrescu, die is juist heel onzeker. Daar moet ik echt heel duidelijk tegen zeggen. Nu gaan we hierheen. En hier zitten 3 galopsprongen tussen. En er moet veel meer over nadenken. En op Sjaan is gewoon zitten en gaan. Dat is met haar ook een beetje. Dus even omschakelen. Want ik ben echt een beetje een controlfreak. En sinds Patrescu is dat echt nog... 100 keer zo erg geworden. En dat gaat niet bij haar. Ze denkt, nee, ik doe het wel. Dus dat is even wennen. Maar het is ook alweer goed hoor, om een keer... Nou ja, ze moet wel gewoon naar je luisteren. Maar ze kan het zelf. Ja, maar ze luistert ook wel. Maar als ik links wil, gaat ze echt wel links. En rechts gaat ze ook wel rechts. Oh, het duurt ietsje langer. Maar ze vindt het gewoon echt heel leuk. Dat merk je ook. Ja. Als ze draak weer gaat draven, dan is ze ook alweer gewoon van, oh, zeg maar. Ja. Dus, maar zodra je aan het galopperen bent en je gaat over hindernissen, dan denk ik, ja. Dus, maar het is ook wel heel leuk dat ze het zo leuk vindt. Dat is zeker waar. En ze doet echt wel haar best, want ze heeft ook een beetje gezweet en zo. Dus ze doet wel echt haar best voor me. Dat vind ik wel leuk. Ik bedoel, ze kent mij helemaal niet, hè. Dus ze zou ook kunnen denken van, nou, ga maar lekker zelf. Ja. Groom Tessa, die is aan het uitstappen voor Romy. Ik heb al gezegd, ik wil er graag een paar keer in huren. Ja, het kan. Dat is wel een leuke videoserie ook. Tessa groomt bij Romy. Ja. Oké. Okay. En ik ga poep scheppen en dan gaan we maar eens afzadelen. Paard. Serieus, normaal hebben we hier altijd gewoon betonplaten en zo, maar ik denk dat, dat er iets veranderd is of zo. Kijk dan naar mijn paard, jongens. En Romy, de voeten, mijn voeten. Ik kijk naar mijn. Ja, die zijn gewoon schoon, maar kijk dan. Nou, Romy, hoe vond je het? Oh, ik vond het heel leuk. Ja, ik vond het heel leuk om even op Verona te rijden en te springen. En het was weer een hele ervaring. En ik vond het heel gezellig met jullie. Ik vond het heel leuk dat je er was, dus dankjewel voor het hierheen reizen vanuit Zeeland, want daar komt ze helemaal vandaan. Echt? Jullie, jullie heel erg bedankt dat ik voor het uitnodigen. Ja, graag gedaan. Tessie gaat volgens mij een dagje naar Romy toe om te groomen. Ja. Dus dat is helemaal leuk, misschien een keer op wedstrijd of zo, dat is dan helemaal grappig. Ja. En dan, bedankt allemaal voor het kijken en vergeet vooral niet bij Romy haar kanaal even te kijken. Ik zal een bolletje maken dat je gelijk kan abonneren op haar en even naar de door kan klikken. En dan zie ik jullie in de volgende vlogmas video. Bedankt voor het kijken. Doeg! Doeg.